Hey! Ik kwam vragen, hoe is het, maar... Oh man, hou op joh! Ik word helemaal niet goed van mezelf joh! Oh shit! Oh, ik wil niet eens een biertje joh! Nou, dan gaat hij niet goed met mij als ik geen bier wil! Hij gaat echt niet goed met mij! Ja, idiot! Nee! Want altijd, je hebt altijd bier! Ja, maar nu niet man! Eventjes niet gewoon! Ik moet gewoon even mijn gedachten gewoon even vrijmaken! Ik moet even nadenken, maar ik moet even alles op een rijtje zetten. Want anders dan komt het niet goed. Echt niet. Wat heb je nu weer lopen sjouwen doen? Ja man, ik heb al echt zoveel bier op man. Echt heel veel bier. Niet normaal hoeveel bier ik op had. Ik ben gewoon de touw kwijtgeraakt. Maar goed, ik ben een beetje gewoon verdwaald man. Ik wil zo heel de weg niet meer kunnen vinden man. Ik kon de weg niet meer vinden naar mijn huis. De telefoon was leeg, anders had ik jullie kunnen bellen, maar het was leeg. En ik was zo moe van mezelf, hè. Ik was gewoon zo agressief. Oh mijn god. Maar hoe kan je... Oh man. Nou heb ik veel vage dingen bij, maar hoe kan je nou verdwalen, Robby boy? Hoe kan je nou verdwalen bij iets staan in zo'n dorp waar je gewoon al zo lang woont? Nou, dat weet ik nou zelf dus ook niet. Daarom hoef ik gewoon even geen bier, joh. Ik moet gewoon even alles gewoon even... Even mezelf ontnuchten hoor. Maar ik weet niet man. Echt niet. Oh, jongen. Je is niet goed hè? Nee, je is niet goed hè, Robby. Nee man, je bent echt niet goed bezig. Wij gaan ook niet altijd zo kunnen helpen hè. Want jij moet wel een beetje normaal blijven doen hè. Jij weet dat hè, jongen. Ergens is die grens hè. Ja man. Oh, ik schaam me ook gewoon, weet je wel. Maar ja, dan, ik ben dan weer gewoon, ik heb het op mijn zin, weet je, en dan je de ene binnen de andere, en dan op een gegeven moment, dan is die geen stoppen meer aan, en dan is het net limonade, en dan gaat het hoppa naar binnen, ja, en dan op een gegeven moment weet ik gewoon niet meer van woorden van achterleef, jongen, dat is niet goed, nee, dat is niet goed, hè, jongen, dat is echt niet goed, jongen, echt niet, jongen, hé, hey, heb je cola? Heb je ook, man? Oh, maar je bent verdwaald? Ik snap het niet. Hoe kan je in vredesnaam verdwalen? Leg het maar uit. Als je... Ja, maar ik snap het zelf niet. Jij snapt zelf niet. Nee, dat snap ik. Als je geen zoveel binnenbinnetjes zit te werken, dan snap ik dat jij het niet snapt. Godverdomme zeg. Dat is toch niet raar, hè, jongen? Oh mijn god. Jij bent wel een beetje, hè? Jij bent nu 25 jaar, hè, jongen. Een beetje volwassen worden, hè? Ja, man. Oh mijn god, ik was 26 bijna en ik ben er gewoon nog zulke lompe dingen aan het vergeten, man. Wat de fuck? Jij hebt je wel eens niet gezien, denk ik niet, hè, Robby? Of heb jij het nog steeds niet gezien, hè? Hey, ik twijfel het, man. Denk het niet, nee. Nee, niet hoor. Nee, man, ik ben gewoon iemand, als ik alcohol op heb, dan gaat het gewoon helemaal fout. En dan snap ik gewoon niet meer. Oh, maar even lang geleden dat ik zoveel bier op had, jongen. Ik weet niet, man, ik had echt zoveel op, man. Oh. Wil je vertellen? Jij bent gewoon de weg kwijtgeraakt. Waar kwam die jij vandaan dan? Hoor, ik was bij een maat geweest. Bij Patrick. Patty van Dijk, jongen. Ben je bij Patty van Dijk geweest dan? Of wel? Of Patrick Boerse? Nee, bij Patrick van Dijk, jongen. Patrick Boerse, kom ik hier lang niet meer, man. Daar kom ik al heel lang niet meer. Maakt niet uit, bij Patrick van Dijk en toen. Ja, man, ik ging daar weg, rond een uur of groot, ik weet het niet eens, mijn man. Maakt niet uit! Verder vertellen! Zo, hallo, hey, relax! Hey, kom op! Ja, man, Maakt niet uit hoe laat, maar ik ging daar weg en ik moest naar binnen. En dan ben ik wel gekomen, uiteindelijk. Maar, oh mijn god, ik heb het nog gevraagd, deze manneke, die liep daar op die straat met zijn hond. Die zou wel eens gedacht hebben, jongen, de zon daar loopt daar een beetje, weet ik veel. Ik moest die pin uit de maat hebben en ik zat maar over de bord, de riedelbank. Ik kon niks meer uitbrengen, man. Ik moest de rabobank hebben. Maar ik zei riedelbank of zo, weet ik wel. De riedelbank. Ja, Robby. De riedelbank. God, dat machtig. Ja, man. Hoe lang woon je nou al? De riedelbank. Nou, dat maakt niet uit. Ik heb die wel gevonden, omdat ik het gewoon waar gedaan om die hele klokken. Maar goed, ik had gepind
En dan ben ik godverdomme ook nog 20 euro kwijtgeraakt omdat ik het heb laten maaien. Weet ik wel. En dan zeg ik, weet niet wat ik heb. Ik heb die automaat laten hangen. Weet ik wel. Maar ik heb hem gelaten, want het is weg. 20 euro, Robby. Fucking jou, jongen. Dat is echt zonde. Ja, man. Ik heb fucking zonde, jongen. Je wil me dat jij hier nooit geen geld hebt, hè? Nee, man. Oh, mijn god. Vind die jasje ook. Vind die dan raar, hoor. Oh, maar goed. Ik loop en op een gegeven moment, ik zeg bij mezelf van, ja, ik ga voor mijn greep. Ik moet de Hollander al thuis wezen, hè. Je kan niet zo ver wezen, hè. Nee, die Rabobank is godverdomme, man. Het is onderhand achter jou, jongen. Ja, onderhand wel, ja. Dus ik zat zo te kijken van, what the fuck. Want die bordjes wou ik lezen, maar ik kon niet lezen. Nee, in die gek dat jij die bordjes niet kan lezen. Robby, oh mijn god, joh. Helemaal gek. Ik dacht, ik ga eerst even een sukskop steken. Maar ja, best wel een beetje, dus ik kon weer die klote aansteken niet aankrijgen. Oh mijn god, ik heb het helemaal gek en al gezien van mezelf. Oh, Robby. Ik wou gaan bellen. Maar ja, dat ging hem ook niet worden, want mijn telefoon was ergens leeg. Oh, Robby. Ja, en mijn opleiding had ik weer laten liggen. Mijn pet. Dus hi. Ja, mijn god. En toen? Ja, ik ben naar een speeltuintje, kwam ik langs, ik ben daar neergedaald. Ik ben daar in die, weet ik dat, in dat je behuizing gaat zitten van die glijbaan. Ik heb mijn zetpijn aan gestoken. En ik ben gaan denken, jongen, jongens, mijn hersens laten kraken. Van hoe kom ik thuis? Hoe ga ik thuis komen? Ik dacht dan over een uurtje wordt overlicht. Dus misschien dat ik het dan makkelijker kan vinden. Oh, jongens. Dat is wel, ja, dat zou kunnen, ja. Dus toen door het lichtje was dat jij het gevonden, of niet dan? Nou, ik heb daar echt nog een uur zitten wachten. Toen werd het een beetje licht. En ik dacht, ik ga weer een poging maken, hè. Ik probeerde overeind te komen, bijna op mijn zwol. Oh mijn god, ik ging naar beneden. En ik stop weer precies met mijn Nike's in de modder. Oh, ik dacht, ik ga zeggen in de stond. In de onderstond. Ja, man, dat dacht ik ook. Nee, man, in de modder. Maar ik werd helemaal gek, want mijn Nike's zijn door godverdomme helemaal de klote. Helemaal onder de modder. Net nieuwe Nike's hebben helemaal de verduft. Oh, dan krijg je er wel af waarop je, anders geven ze maar even aan mij, maar ik was gewoon. Ja, mijn kind kan niet goed, hè. Die kan niet goed netjes gaan maken, joh. Als we naar een feestje zijn geweest ook, jongen. Die zijn binnen een half uur met spikkerspan, jongen. Nou, dat is goed om de buikse man niet aan, want ze staan nog, weet ik veel, wat ik ze neergepleurd heb. Maar dat maakt niet uit. Dus, ik ben weer een poging gaan wagen. Maar, na een uur of zo, ik dacht, nou, ik ga nooit meer thuis komen. Echt niet. Nee, echt niet. Maar goed. Ik kwam ineens van de Bill? Joh, die ene, die zwakzinnige jongen, die, hoe heet hij, man? Ik weet niet wie die hier bedoelt, jongen. Oh, joh, weet je, oh mijn god, met al die tatoeages, weet je, en, hij vond dat een beetje zo van dat, van voren kort, weet je, en dan, van achteren zo'n masje. Hoe heet hij nou, met blond haar, ik, zo. Ja, ik weet het. Je hebt dat puntje van mijn tong, joh. Hoe heet hij nou, joh? Ik weet het, hoe heet hij nou? Ik weet niet wie jij bedoelt, hè. Oh, maar wat een mosje, joh. Hoeveel mensen hebben nou... Oh, mijn god, man. Ja, ik heb echt wel een puntje van mijn tong. Dennis! Dennis van Broekhoven. Die bedoel je toch? Ja, man. Volgens mij wel, man. Dennis, ja. Dennis! Dennis Broekie! Dennis Broekie noemen we die altijd. Ja, man, Dennis Broekie. Weet je, die kom ik tegen met zijn pitbull, of weet ik veel wat beest, dan ben je een hond die zo'n zinnetje randebiel hebt. Zeg iedereen wat, jongen, je bent zelf ook zwakzinnig, jij, onderhand, kom op, hé. Oh, man, luid aan mijn mond, zo. Weet je, die kwam, heb ik even gevraagd, zo. Ik zeg, hoe kom ik nou in vrede naar thuis, man? Ik ben helemaal van de kaart. Ik weet het allemaal niet meer, man. Waar is mijn huis, Dennis? Dennis, die, zat me al zo een beetje aan te kijken, volgens mij had hij ook al wat op, ik weet het niet. Dennis, ja man, Dennis die zit volgens mij altijd aan de, die zit aan de shit man, ik weet niet wat hij gebruikt. Dennis, oh die gebruikt van alles jongen, die, yo, dat is niet normaal jongen, die duikt er van alles in. Echt van alles, maar weet je wat, daar hebben we het nou niet over hè. Nee man, maar die zei van, ja dan moet je de straat uit, je bent er bijna jongen, je bent bijna thuis jongen, bijna over de venus, lekker in je nest, lekker uitslapen. Zei hij dat? Ja man,
En toen heb je een straathuis, zei hij, en dan naar links, en dan naar rechts, en dan ben je thuis. Ik zeg, oké, ja, bedankt, makker, kameraad, jongen, ik krijg wel een keer een pilsje van me. Nee, groeten. Ik ben weggelopen, doorgelopen, en aan het einde van de straat, ik naar links. En oh godverdomme, ik zie dat die glansbak, weet je wel, en die plastic kapok. En denk, oh mijn god, jongen, ik ben thuis. Oh, jongens, ik was zo blij. Ik ben nooit zo blij geweest dat ik thuis was. Oh mijn god, Robbie. Oh, oh, oh. En toen, wat heb je toen gedaan, jongen? Ik ben niet gaan slapen, jongen. Ik ben geslapen. Ben je nog wel? Ik dacht even was een biertje genomen. Nee, helemaal gek. Nee, joh. Ik heb bier genomen, ben geslapen. En ik ben net wakker. En ik voel me eigenlijk nog steeds gewoon belabberd, jongen. Oh mijn god, jongen. Oh, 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 oh. Oh, niet normaal, joh. Ik heb gewoon spieper, jongen, van de kou. Heel diep de pepper van de kou. Had je die bomben niet aan, jongen? Had je die bomben niet aan, dan? Nee, man. Heel moe, jongen. Helemaal koud tegen zitten. In die cabine, waar we weet dat ding. In die stallage van die, weet je, van die geluidbaar gezeten. En helemaal koud, joh. Robin. Ben goed. Ja, man, Oh, jij gaat niet meer zo'n papier drinken, hè? Jij moet ook meer aan Patrick gaan, hè? Patrick, die is ook niet helemaal bij zijn hoofd, joh. Wij zijn toch ook niet goed bij zijn hoofd, man. Kom op, hè, Danny. Wij doen zelf ook... Ja, man, hallo, Dan. Wij kennen er ook wat van, hoor. Ja, man, maar hij komt altijd in. Hij heeft altijd van die dingen, jongen. En heeft hij de weg niet meer kunnen vinden. Hij komt over omdat hij gewoon zo verdient. Anders is nog geleden ook zo veel getrokken, Danny. Dus, En ik ben zelf ook wel een beetje, hè? Ben er zelf ook wel een beetje van geschrokken, dus ik ga het er ook niet meer doen, jongen. Echt niet, jongen. Nee, man. Ben ik daar wel eens geweest, Patrick? Ja, jij bent daar wel eens geweest, man. Hij is die ene met die, hoe heet het, met die, hij heeft zo'n hele grote Thunderdome op zijn rug, joh. Oh, ja. Hij is wel leuk, toch? Hij is wel cool. Ja, hij is wel cool, man, maar hij is ook gewoon niet, hij denkt, hij is gewoon, ja, hij... Ik vind het allemaal wel best, joh. Hij zei, zoek het maar uit, weet je, dan ga je dood, jongen. Dat zit hem niet, jongen. Nee, man, hij is niet, geen goede jongen, man. Hij is een beetje vreemd, man. Ja, hij is ook vreemd, maar ik bedoel, hij is niet je echte maat, weet je. Het interesseert hem niet, jongen. Nee, inderdaad. Michiel, hey. Oh, ik ga eens kijken of het al een beetje koud is. Had je het in diepvries gelegd, Danny? Wat zeg je? Maar Rosé weer wacht in de. Moeie, Robbie, hoeveel kreeg jij nog van ons, jongen? Hoe hoeft die man jullie betalen? Voor mij ook wel verzot. Oh, dankjewel, Robbie, thanks. Maar, is het nog in de diepvries? Ja, man, ik heb het in de diepvries gelegd. Misschien is het al een beetje koud, man. Ga maar even kijken. Ja, ik ga even kijken. Wat is echt een biertje, hè, Robbie? Biermans, jongen. Doe zo, man. Dan hebben we zoveel dat die Patrick geen goed voorbeeld is, maar jij bent een goed voorbeeld. Ga je bier zitten, hè? Helemaal niet, Pietje, man. Robbie is geboren met bier, die heel veel uit de fles dronk, die bier, man. Dus dat geeft toch geen energie, joh. Hoe is je biertje? Ja, nou doe maar een beetje daar, jongen. Dan voel ik misschien wel weer beter, joh. Ik vind nou een beetje voor jou. Jij bent geweldig. Thank you.